het kermisplein van Broekse Vors, van Vors. En we waren net bij de begraafplaats. En er hing een bordje op het hek over de martelaren van China. En dan denk ik bij mezelf, waar zou je dat nou over gaan? Altijd uitkijken met oversteken. Ah. De familie Sloos. Maar net hoor je nog wat Sloos, maar nu niet meer. Nou, gewoon aan. Net stonden ze allemaal op de oprit. Op de Place de Ger en Gerardine. Maar ja, ik huur een deur. Dat wordt drukker doen. Ik denk, dat moet ik filmen. Wat, dat bordje? Ja. Nou, ik ga je eigenlijk een andere vraag. Nee, ik doe dat echt niet. Ik doe niet zo die ja. Ik ga je een andere En vraag. dat is... Nou, dat bordje wat op het hektoor van het kerkhof hinkt, over de martelaren van China. Dat ik eens opzoeken op Facebook, hebben ze me al drukker gevraagd. Dat werd hier met een buurman misschien wel. Bij heer? Hier, klopt ons op de deur. Die wonen hier al lang. Werd hij dat niet? Werd hij dat niet? Oh, hier wordt gehandwerkt. Ja, die doet dat met die en die vrouw. Ik heb heel goed brood. Ja, die doet het. Ik heb al aangebeld, maar dan maakt niet eens de deur open. Ja, alles zit in die groente. Zie je zo? Die weten het. Ik zal het... Ja, nee, we hebben contact. Ik ga ervan uit dat dit Ger wordt. Dit is Ger. Meneer Sloos. Goeiedag alleen. Goeiedag. Ik ga er dan vanuit dat je Ger ziet. Ja, dat klopt joh. Kijk. Ja, dat klopt. En ik huur net van de buurvrouw dat je al heel lang in Broekhuizen Vors. 13 jaar. 13? 13. Oh. 13. En wie lang moet je dan? 6, 5. 5? 13 jaar. Dan dat valt vroeg- best met hè. Dan vroeg ik me af of je een antwoord hebt op ons vraag. Hallo. En die is? Nou, op het hek van het kerkhof, hè, Ja. daar hinkt een bordje. En dat gaat over de martelaren van China. Ja. Oh, Ja. dus dat zit ook wel wat. Dat zijn we gehoord ja. En wat zien dat dan? De is- martelaren van China. Er is een kapel door. Ja, En die werden door herdag. Je kan toch vrij naar binnen toe als het schoon is. nou als het goed is Of niet. zelf openen. We hebben het net geprobeerd. Ja, net geprobeerd. Ja, daar staat, dat is dus geopend van 9 tot 5. Ja. Ik heb net aan de klink gevuld, maar die was hartstikke op slot. En was er een schakelaar even. Een doodschakelaar. Volgens mij heb Je ik moest normaal kunnen openen. Door. Oh, Ja. een douwschakeling. Ja. Maar die martelaren van China, wie wordt dat? Of wie Er wordt was dat? een bisschop, Monsieur Schraven, Ja. van de Monsieur Schravenstraat. Ja. En dat was bisschop in China. En hij moest op een gegeven moment vrouwen ter beschikking stellen van, ik meen van het leger. Voor te prostitueren. En dat weigerde hij. Wacht even. Dus hij was bisschop in China In China, ja. en hij moest vrouwen uit zijn parochie. Ja, moet zien in de omgeving. Ja. Ah, Ter beschikking stellen. Oké. Ja. En hij weigerde Ja, dat? ja, uiteraard, ja. Maar is hem dat fataal geworden of zo? Dat is een vertaal geworden, het is vermoord. En van Doorhoed is er dan het martelaarschap. Ja, klopt, ja. Ja. Omdat hij zich toch veel Ja. geworpen heeft, zo van Ja. onder mijn parochie gebeurt dat niet, Gebeurt onder dat mijn niet. leiding. Maar wie- Wauw. ja, inderdaad. Maar hij was volgens mij niet de enige, want er waren dus de martelaren, Ja, er zijn ook een paar Chinezen bij dan. zijn gezellig. Ja, die gezellen, ja, klopt, inderdaad. Ja, Wat een heftig verhaal. ja, ja. Ik vroeg me sowieso af, wie wordt Emes van Hey bisschop in China? Ja, wie wordt iemand weer bisschop van China? Ik bedoel, er zijn toch heel veel mensen in destijds allemaal uitgezonden geworden. Dat klopt. Ja. Bij een de familie waren er twee. Pater Sloos in India, Oh, verrek. Pater Frans
Pater Beerzoot in... Je ziet van van de die Slozen. familie Slozen. Ja. Maar, Pater Beerzoot in Argentinië, dat was ook een maar pater. die Pater Sloes kwam die niet uit Velden? Dat is ja, van de familie, zou ik maar zeggen. Ja. Dat was van achterneef van mijn vader, dus het is tamelijk veel familie. En ik weet niet of het uit Velden is. Nee, het meen het Venlo. Of Venlo? Ja. Oké. Ja, ik ken ook. Ja. Maar de naam zit me wel gek, Ja. Pater Sloes. Ja, Frans, ja. Dat is ook in Madras, India, ja. Ik bedoel, wat is China dan? Dat is toch neven, hè? Ja. Ja, allebei goed, hè? In China. Ja. Ja. Had je dan vroeger zoiets van blij dat het mij niet overkomen is? Richting het geloof gegaan? Nee. Ik heb er nooit aan gedacht zelf. Nee? Nee, echt niet, nee. Wat heb je gedaan? Ik heb van alles gedaan. Ik heb na de school heb ik 4 jaar in München gewerkt, bij het hoofdkwartier. Joint Headquarters van NATO, Oh, van de NATO. En daarna ben ik teruggekomen en toen ben ik hier ongeveer een jaar of 20 bedrijfsleider geweest van het zwembad van Bergen. Dat toen ook bestond. Nooit erbij. erg hè? Ja. En daarna ben ik in de winkel begonnen in Bergen en daarna een winkel in Venrooy. Een sportwinkel. Sportwinkel? Ja. Allebei die winkels worden sportwinkels? Ja, klopt ja. Goh, wat een uiteenlopend leven heb je gehad. Ja, boeiend hè, denk ik zo. Nee, ik heb altijd tijd gedaan wat ik hier deed. En dat is het belangrijkste in het leven, denk ik. Dat moet het maar kunnen. Ja, dat had een tijd had ik mee, hè. Dat scheelt. Is dat zo, hè? Ja, dat vond ik wel. Is dat tegenwoordig moeilijker? Nou, ik vond toen, in die tijd, ik heb een keer 2 maanden heb ik in mijn baas gezeten, beveel me niet wegwezen. Het kost toen heel makkelijk. Toen had je makkelijker een andere baan. Ja, gewoon dat zei ik toen wel de baan voor opraad. Tenminste, in mijn dingen staan. Hey, en word je dan in die tijd beroepsmilitair als je op het hoofdkwartier van de Nee, ik was toen KVV voor 4 jaar. En ik wist Kortverband vrijwilliger. Ik wist van tevoren dat ze door maar voor 4 jaar mocht zitten. Ik denk, weet ze wat. Toen volgden ze veel KVV'ers en ik was in dienst. En toen zit op een gegeven moment van, toen zit de commandant, heb ze geen zin voor naar Duitsland te gaan. Ik zei, ja, als dat zeker is, dan teken ik bij voor 4 jaar. Hè? Ik bedoel, Maar was het een leuke tijd? het was een hele leuke tijd, Ja? ja. We woonden in Weekberg, bij Mönchengladbach. En dat was een hele leuke tijd, ja. Fantastisch. Alles belastingvrij, dat was ook leuk. Dat moet ik net vragen. Auto's, alles. Drank. Ja, alles belastingvrij, hè. Ja. En ze zorgden voor hoesvoorzieningen, ze zorgden voor alles. De verwarming, het gas, alles zouden liggen voor de NATO in dit geval. Dat waren 4 goede koer per jaar. Dat waren 4 goede jaren. Goeie jaar. Want dan kreeg ze ook een volwaardig salaris dan. Ja, het is veel meer salaris dan in Nederland. Bijna 1,5 keer zoveel. Maar niet bijgetekend? Of ging dat niet? Eh, Of had je het nog 4 jaar al gezien? Nou, veel had ik het gezien. Ja? Dus ja. Heet het nog een bepaald verhaal, het Bertje? Nou, we zien altijd vroeger trouwens nog, veel naar Frankrijk gegaan. We hadden ook een paar families in Frankrijk, toen kwamen we dan geregeld, komen dus nog vrienden. Vrienden? Fransen, ja. Of Fransen? Ja, Fransen, ja. En ja, dit is eigenlijk het toontje van mijn jongste zoon. Die hoort met mijn verjaardag. Dus. Maar hoe komt ze... Ik weet dat Fransen zien op zich minder open als Nederlanders. Een Fransman zal zich niet zo gauw uitnodigen in zijn eigen huis. Ja. Maar wie kreeg ze dan vriendschap met? Die hadden we getroffen op een camping in Frankrijk. Door de kinderen komt dat meestal. Hè. Ja. Door de kinderen. Ja. En dan het rest van elkaar, dan drinken ze bij elkaar wat. En op een gegeven moment gingen we op de terugweg gingen we weer aan. En toen kregen we elkaar met de verjaardag. En ze kregen de bosbloemen van ons met de verjaardag. En allemaal zo'n dingen dan. En komen ze naartoe, komen ze heen naartoe. Ja, zo kan het ontstaan dan. Maar ik vond ze zeer open, die mensen. En die moesten direct kennis maken met de ganse familie. Opa en oma wordt opgetrommeld, neef en nichten. Ik denk, wat krijgen we nou? Ja, dat is toch ook Frankrijk, hè? Echt, ja. Wat We zijn leuk. best wel open op een manier. En, Als ze dit accepteren, wil ik het zo zeggen dan. Ja. Maar sprook je de taal een beetje? Ja, wel een beetje, ja.
Ja, vroeger kreeg ze dan op de 6e klas Frans, hè, wel. En dan nog de MAVO. Ja, maar ja, dan veel verder dan papa fume een piep komen Ja, de ja, meesten maar niet, dan hè? heb ik de MAVO gedaan, of de MULO in dit geval. En dan nog me in de taal een beetje georiënteerd, s'avonds. Met cursussen, Frans, Duits en Engels. Conversatie en correspondentie. Dus dan ga je het wel, zou ik het zo zeggen. Daar ziet je wel gruuts op dat beurtje. Ja, ja. Met dank aan de jongste zoon. Met dank aan de jongste zoon, ja, dat klopt. Maar in Frankrijk zeggen ze Gérard. Ja, Gérard, oui.